De Hoedemakerspolder, een grutte wenwijk in Dokkum, zal de komende 20 jaar in Greven vroren. Wil de wiek ek in de toekomst een aantrekkelijke wenwiek blijven, dan moet er wat gebeuren. In de Dokkumer Hoedemakerspolder hebben de bewoners de laatste jaren al 5 keer met wetroulers te krijgen gehad. Maar door de gemeente niks. Maar nou bart er dus lang om let tot wat. Er is in de buurt al een nijgemaal en daardoor wordt oerstallig wetter vlugger voortpompt. En de huizen worden van boeten en binnen flink aanpakt. Toch de onwelis van een speciale vlier, maar een dikke laag piepskom, met er een aankomen onder jarenlange vochtproblemen. Waarvan de isolatiewaarden zo hoog zijn dat het koude vlier, waar het wetter onder de vlier zit, geen invloed meer had op het leefklimaat in de woonkamer of in de keuken. Maar elkaar worden 280 huizen sa opknapt. Een grote en ingewikkelde operatie die het miljoenen kost. Maar het smiet ook wat op. Zie hij hier geen les meer van het wetter. Dat geldt net voor de mensen die in stritten verder wonen. Dat bad voor eerst net. Want deze huizen die staan op nominatie voor sloop. Nevens de planning gebeurt dat in 2020. Dat zou betutten dat Wouda nog jarenlang in de wiertigheid zit. En als je dan vielen, dan kun je wel vielen dat dit gewoon vochtig is. En dit ben ik al je vochtplakken. Het vocht had ik een grote invloed op haar zoons. Ik ga les in die zin dat heel vaak irritatie van eigen en luchtwegen. De situatie is bot frustrerend van Wouda en de boerje. Ja, dit ken ze niet langer. Je mag met mij aan de slag. Je moet wat baren. Ik in Jimstritten. Ja, lieke goed. Al staat op nominatie van sloop, ja, dat is er al zo vaak zei. Op een gegeven moment dan is het echt net betrouwbaar meer. Dan kunnen ze wel van alles vertellen.